Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldermondig. En vandaag hebben we passie muziek. En ik heb een artiest uit de regio. En wie is dat? Dat ben ik. Ja, dat ben jij. Ja, mijn naam is Fons. Iedereen zegt zanger Fons. Ik ben Fons Manhart, ik kom uit Terneuzen. En ik ben getrouwd. Kinderen, ik ben ook al opa. Nou, dat is het eigenlijk zo'n beetje. Dat is zanger Fons. Ja, zanger Fons. Ja, en zanger Fons is de zanger uit de regio. Maar Ja. de regio is wel een beetje groter geworden, heb ik Ja, dat is een beetje gehoord. uitgebreid geworden. Ja, vroeger zat ik was ik een duo. Nu niet meer, maar daar komen we straks wel misschien op terug. Maar mijn vleugels slaan een beetje uit naar België toe. En dat begint aardig aan te slaan. Waar ik heel blij mee ben trouwens. Ja, je zei het al. Je was vroeger een duo. Ja. Ik denk dat de meeste mensen jou daar ook wel van Denk het kennen. wel, van denk duo. het wel, denk het wel. Kun je daar eens iets over vertellen over dat duo? Ja, dat kan ik wel. Dat was, vroeger heette dat de Maffo's. Dat deed ik samen met mijn vriend, met Mario Blokker. En ja, die is ziek geworden, die heeft die gemene ziekte gekregen, kanker. Is hij dik 2 jaar ziek van geweest en dit jaar is hij overleden. En van de Maffo's hebben alles bij elkaar, bijna 13 jaar zijn we samen op pad geweest. We hebben overal gezeten, buitenland, Nederland, België, eigenlijk overal. We waren best goed bekend. Ja, jullie waren het gouden duo uit Zuid-Vlaanderen. Ja, inderdaad. Want iedereen kent de Maffo's wel. Iedereen kan dat wel, ja. Wat voor soort muziek maakten jullie met z'n tweeën? Ja, we maakten eigenlijk alleen maar Nederlandstalige muziek. Want Mario zei, wel, zullen we eens een keer Engels doen? Ik zei, moet goed luisteren Mario. Ik zei, wij zijn uniek in ons Nederlandstalige muziek. Dat rijpt toch een beetje ook, hè? Maar we deden alles tweestemmig. Je moet het maar een beetje vergelijken met Nick en Simon. Zo moet het maar een beetje zien, maar dan in Zeeuw-Vlaanderen. Niet helemaal dat niveau houden, nou, zo wil ik het niet bedoelen. Maar dat was de inzet ervan. Dus ik zei, dus Engelstalig gaan we zeker niet doen. Nou, we hebben echt overal gezeten. Het was super. Ja, super. Hoe kijk je terug op die periode? Ja, met heel veel plezier. Heel veel plezier en pijn in mijn hart ook uiteraard, omdat mijn maatje overleden is. Dat doet me nog steeds pijn. Ja. Ja, jullie hebben meerdere hits gemaakt. Ja, klopt. En een van die nummers gaat over de pier. Ja, dat klopt. Kun je eens iets vertellen over de pier? Ja, daar kan ik wel iets over vertellen. Ik wou altijd een liedje maken met op het eind van de pier brandt nog licht. Met andere woorden, op het eind van de tunnel is ook nog licht, weet je wel. Het moest dan ook een liedje wezen met een beetje verhaal, maar dan een beetje op zijn Terneuses. Nee, we zingen niet het Zeeuws, maar wel Nederlands. Maar het ging allemaal over Terneuzen en dan kon je ziek wezen of je hebt dit of dat, maar altijd op het eind van de pier brandt altijd licht. En daar moet je een beetje van uitgaan. En Michael Hart heeft voor ons het nummer geschreven. Maar ja, Michael is een hele makkelijke, die pakt zijn gitaar en die begint te spelen. En dan zegt hij, hier alsjeblieft jongens, hier rijdt de tekst. En dan moet je zelf op muziek gaan zetten, klopt er helemaal niks meer van die tekst. Ja. Met je gitaar kan je stoppen, daar kan je alles mee doen. Maar ja, dus dat heb ik allemaal samen veranderd. En dan is dit liedje uitgekomen op het eind van de pier brandt nog licht. En iedere Terneuzen nou zingt het mee. Ja, we gaan even terug in de tijd. Ja? Toen je nog een duo was, Ja? de Maffo's, Ja? met de pier. Oh, super man. Langs de dijk, de avond valt, de kade is verlaten, het wordt donker aan de wal. Het laatste schip verlaat de haven en is bijna uit het zicht. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Ik loop in de Nieuwstraat, de cafés zijn dicht. En op de markt brandt ook al nergens licht. Zelfs bij mijn stamcafeetje gaan de gordijnen dicht. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Is er niemand die naar je luistert? Is er niemand die naast je ligt? Zijn de nachten je te duister? Vergeet dan
dan niet. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Ik voel me alleen, de nacht komt dichterbij. Eenzaam in Terneuzen, waarom is ze niet bij mij? Ik sta over de Schelde, oh wat heb ik aangericht. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Is er niemand die naar je luistert? Is er niemand die naast je ligt? Zijn de nachten je te duister? Vergeet dan niet. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Aan het eind van de pier brandt nog een licht. Aan het eind van de pier brandt nog licht. Ja, Fons, dat is al een tijdje terug. Ja, dat is, wanneer is dit opgenomen? Waarschijnlijk 4 of 5 jaar geleden. Die periode moet ik denken. Ik weet het eigenlijk niet precies. Ja, als je nou die clip terug bekijkt, Ja, wat, doe zeer. wat is Ja, je eerste gedachte? Ja, dat is zeer. Want deze clip hebben we ook gedraaid op zijn begrafenis. En er was trouwens heel veel volk op die begrafenis. Ja. Dus het is nog altijd emotioneel voor me. Ja, snap eerlijk ik. gezegd. Ja. Nou ja, de periode Maffo's heb je dan moeten Ja. afsluiten, Ja. zeg maar. Ja. En wat denk je dan? Ja, Denk je wat van, dan, hè? Stop er ook mee? Of? Ja. Ja, dat is echt de bedoeling geweest. Ik zei, ik doe het niet meer, ik stop ermee. Tot op een dag dat mijn vrouw zei, hey Manhart, zou je niet eens wat gaan doen? Want dan zag er een vent op de bank, ik ook niks aan. Ik dacht, ja, jij nog gelijk ook, weet je wel. En ik zat toch elk weekend, zat ik toch zo op de bank van, ja, ik moet wat doen, weet je wel. Maar ja, wat? Dus dan ben ik met andere zangers geprobeerd. En dan komen de mensen naar je toe. Ja, die jongen kan wel goed zingen, maar het is geen Mario, hè. Nee, kon ook niet, weet je wel. Dus ja, en dan had ik weer niet de klik. Dus ik dacht, nou dan stop ik helemaal met duo. Ik ga gewoon voor mezelf verder. En het werkt fantastisch op het moment. Waar begin je dan? Ja, waar je begint is proberen weer terug op gang te komen uiteraard. En dan ga je bij een of andere huis een keer voor niks gaan zingen. Om weer je kop te laten zien, platweg gezegd. En dan zei je, oh ja, dat is die van die man. Oh, ben je nou alleen? En dan beginnen de boekingen te komen. Ja. Want je treedt ook veel op in België, daar hadden we het er net al over. Ja. Hoe ontstaat zoiets? Ja, hoe staat zoiets? Ik weet niet wat er gekomen is, die hebben mezelf gebeld. Dus die hebben dan weer gehoord van mensen, ja, Zelzaten, dat is vlakbij uiteraard. En Terneuzen ligt toch niet zo gek ver uit elkaar. Dus misschien maar iemand in Zelzaten geweest is die gezegd, oh je moet een keer Fons laten komen of zo. En zodoende ben ik doorheen gerold en ben nou een beetje het lievelingetje aan het worden. En voor welk volk treed je op? Zijn dat jongeren, zijn dat ouderen, is dat een mix? De zaterdagavond is uiteindelijk een mix van de oudere jongeren en ouderen. Maar niet de mensen van 85, 90, zo moet je niet zien. Hoor. Er zijn dan wel zo van 30ers tot half de 50 zo'n beetje. De zondag is meestal een beetje de ouderen. Maar er wordt heel veel gedanst en er wordt meegezongen. Ik heb dat dansjes gezien die ik nog nooit gezien heb. Dan staan ze allemaal op een rijtje zo, weet je wel. Shit, wat moet dat worden? Maar dat is best gezellig. Ja. Maar je treedt ook op voor ouderen, Ja. voor bejaarde mensen? Ja, en dat vind ik geweldig. Dat is eigenlijk een van mijn grootste hobby's. Ja. Want je genre is eigenlijk wel gewoon het Nederlands. Alleen Nederlandstalig, ja. En je hebt nu Ja. een cd uitgebracht, Ja. een nieuwe single. Ja, Zanger Fons, Dit Ben Ik, dat is je cd. Dat is mijn die je hebt gemaakt. Ja. Ja, hoe heb je dat opgepakt?
Ja, er staan er nummers op die ik zelf prettig vind om te zingen. En waar ik ook mijn eigen kan laten horen van dit soort muziek, dat ben ik. Dus dit ben ik. Wat bij jou past. Want als ik kijk, dan staat er bijvoorbeeld een Amsterdamse medley op. Ja, dat past bij mij. En je nieuwe single staat er ook op. Ja, staat er ook op. Maar je gaat er ook een pakken, zie ik. Ja, we gaan er eentje pakken. Ja, dat is, vroeger hebben we dat altijd gezongen. Dat deed ik altijd samen met mijn maatje. Daar zijn we mee begonnen, als eerste single. Die heb ik nou zelf opnieuw opgenomen. En dat nummer is geschreven door Karel Butler uit Terneuzen. Mensen uit Terneuzen zullen heus wel weten wie Karel is. Die is ook weer pas overleden. Dus bij mij was ze allemaal dood. Ik weet ook niet wat er aan de hand is, maar... Dus, ja, als we het daar dan over hebben. Ja. Je hebt natuurlijk je nieuwe single, die je pas hebt uitgebracht. Ja, klopt. Het was maar één nacht. Ja. Geschreven door? Hansie Jagers uit Axel. En ik kom terug van de crematie onderweg naar Terneuzen toe. En ik kreeg een telefoontje dat Hansje overleden was. Ja. Dus dat is mogelijk, hè? Ja. Ze zoeken het wel uit voor me. Ja. Hij heeft de tekst geschreven, het was maar één nacht. Kun je eens iets vertellen over... Wat liedje over haar? Ja, het gaat over één nacht. Ja. Maar goed, ja, in een nacht kan heel veel gebeuren natuurlijk. Ja, daarom. Ja, je leert een meisje kennen of een vrouw. En je gaat naar een hotelletje, wel uit stand. Zo moet je maar een beetje zien. En als je 's morgens wakker wordt en voel je naast je, verdraait je zo weg, weet je wel. Dus koffie zat er ook al niet meer in. En dan blijft er toch altijd iets hangen en dan denk je, ja, ik zou ze toch nog wel een keer willen zien. Maar je kan ze niet meer vinden, het is over. En dan ben je weer opnieuw. Daar gaat het liedje eigenlijk een beetje over. Het is een vrolijk liedje hoor, het is geen liedje dat je zegt van ik krijg tranen over mijn kaken. Zeker niet, zeker. Het is een vrolijk liedje. De clip is ook opgenomen in Zeeuws-Vlaanderen? Nee, in Zeeland. In Zeeland? Dus aan de overkant gedaan. Veel in Vlissingen en het Veerse Meer, daar is een beetje opgenomen in die streken. Ja. Het was maar één nacht. Het was maar één nacht. We gaan kijken. Ja, graag. Leuk. Kwam je tegen in de kroeg. Van jou kreeg ik geen genoeg. Ik trok mijn stoute schoenen aan. En ik vroeg of je mee wou gaan. Als in mijn dromen zei je me ja. En je liet mij gewoon achterna. Ik weet niet eens precies hoe je heette. Maar deze nacht vergeet ik nooit meer. Vraag je schuldig zacht, blijf bij me vannacht. En morgen zien wij wel weer. Ik weet niet eens precies hoe je heette. Maar deze nacht vergeet ik nooit meer. Je lag aan mijn zij, we voelden nog vrij. Wat jij hebt gebracht, was maar één nacht. Toen voor mij de morgen scheen, was jij degene die verdween. Ik dacht het was een rare droom, maar toen vond ik je telefoon. Heb liggen zoeken naar je 06, maar dat was helemaal geen succes. Ik weet niet eens precies hoe je heette, maar deze nacht vergeet ik nooit meer. Je vraagt schuldig zacht, blijf bij me vannacht. En morgen zien wij wel weer. Ik weet niet eens precies hoe je heette, maar deze nacht vergeet ik nooit meer. Je lag aan mijn zij, ik voelde me vrij. Wat jij hebt gebracht, maar één nacht. Je zat nog steeds in mijn gedachten. Op een avond scheen de zon. Toen ik weer opnieuw begon. Ik weet niet eens precies hoe je heette, maar deze nacht vergeet ik nooit meer. Je bracht schuldig zacht, blijf bij me vannacht. En morgen zien wij wel weer. Ik weet niet eens precies hoe
Het was maar één nacht. Het was maar één nacht, hè. De nieuwe single. Dat is een nieuwe single. Als ik naar die clip kijk, Ja. zie ik iets voorbij komen wat volgens mij met jouw optredens altijd meegaat. Dat is je jukebox. Ja, en dat blijft zo. Daar heb ik 13 jaar hebben we daarmee rondgetrokken. Want Mario die moest altijd een boek bij me hebben. Maar dan zo'n standaard met een boek erin, dat vond me niks. Dat deed iedereen, dat vond me niks. Dan weet je wat, we gaan een jukebox zelf maken. Dus een voorstuk van een jukebox hebben we zelf nagemaakt. En dan leg je daar dat boek in en dan zie je een jukebox aan, maar je ziet dat boek niet meer. Niet allemaal erin kijken, hè, maar het moest leggen van Mario. Nou, dat is altijd zo gebleven en die blijf ik meenemen ook. Hij blijft erin. Die gaat niet meer weg. Wie is jouw grote voorbeeld? Ja, nou zeg je zoiets, hè. En dan was ik eigenlijk nog een klein ventje. En ik was er zelf verliefd op. Dat was op Corrie Brokken. Ooit wat van gehoord, denk ik? Ja, Lang geleden, hoor. dat is wel heel lang lang geleden. En dat was eigenlijk een beetje mijn voorbeeld. En dan ben ik, onze familie werd er altijd heel veel muziek gemaakt. Want elke verjaardag werd er heel veel gezongen. En iedereen had, van de familie bij ons had een pick-up, platenspeler. En dan kwam altijd de muziek van Johnny Jordaan en van Tante Leen en zo allemaal. En dat waren toch wel een beetje mijn voorbeelden. En ik ben er eigenlijk een beetje mee opgegroeid. En dat is eigenlijk zo gebleven. Ja, en dan wou ik vroeger altijd saxofoon spelen. Maar dat mocht niet van mijn vader, dat kreeg ik niet. Die zei, leer maar accordeon. En dat snapte ik wel, want mijn vader speelde zelf ook accordeon. Dan kostte het instrument niks, uiteraard. Okay, ja. Dus ik heb het eigenlijk nooit gedaan en daar heb ik spijt van dat ik het niet gedaan heb eigenlijk. Want ik vind het nog steeds een schitterend instrument. Ja. Je treedt nu alleen op, je hebt een cd uitgebracht, een nieuwe single. Ja. Hoe zie je de toekomst? Ja, eigenlijk wel rooskleurig. Ja, ik kan doen waar ik zin in heb en wat ik leuk vind uiteraard. In verzorgingstehuis doe ik heel graag, ik zing heel graag ook voor gehandicapten. We kennen elkaar wel een klein beetje, je weet dat ik daar hele dagen mee rondrijd. En ik rijd ook nog taxi in de week. En dan rij je alleen maar met zulke soort mensen rond. En ik geniet zo van mijn werk en van de muziek. Ja, ik zie het allemaal rooskleurig op het moment. Eventjes anders geweest, maar het is weer helemaal omgedraaid. Nog wilde plannen? Dat ga ik niet zeggen hier. Wilde plannen op het gebied bedoel muziek? je dat? Ja, ik ben bezig, maar ik weet niet of ik dat eigenlijk al mag zeggen. Ik ben bezig met een band op te richten, want ik wil graag met live muziek een keer met een band op pad gaan. En daar ben ik druk mee bezig en dan willen we Nederlandstalige muziek eigenlijk een beetje omzetten in rockmuziek. Geen zware rock, maar rock'n'roll achter, weet je wel, in die genre. En daar zijn we nou volop mee bezig en de stappen komen steeds dichterbij. Daar ga je nog van horen. Heel goed. Ja. Blijven je volgen. Ja, graag. En succes met al je optredens. Dankjewel. Ook in België. Dankjewel. En ik weet tot de volgende keer. Super. Dankjewel. Mag ik alle kijkers bedanken voor het kijken naar een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Passie was muziek. Graag tot de volgende keer.